Wat is een tram eigenlijk? Hij ziet er enigszins uit als een bus, maar hij rijdt over rails, net als een trein. En op dit moment rijdt hij maar rond in 4 Nederlandse steden. Best een gek apparaat dus eigenlijk. Vandaar dat we zijn uitgenodigd in het Nederlands Openluchtmuseum in Arnhem om alles te leren over de geschiedenis van de tram. En dat gaat tot op de millimeter nauwkeurig. Net geen bus, net geen trein en ook geen metro. Maar wat dan wel? Dat gaan we uitzoeken in deze video. Als eerste moet een tram, net als de rest, zijn spoor volgen. Een spoor met een wijdte van exact 1435 mm breed. Dat heet normaalspoor. In de hele wereld is dat op 60% van de plekken hetzelfde voor zowel de tram, de trein als de metro. Deze voertuigen lijken allemaal op elkaar, maar zijn niet hetzelfde. Wij focussen ons nu op de tram in Nederland. Want wat is dat nou precies voor een apparaat? Een tram is een elektrisch vervoermiddel. Die gaat op stroom die in de bovenleiding zit. En de stroom gaat door de tram heen naar de motoren. En daarmee krijg je, de min is de rails, krijg je een stroomkring. En door de stroom kan de tram rijden. Het is geen trein. De trein is natuurlijk een stuk groter. Die rijdt een snelheid van ongeveer 140 km per uur op een vrije baan. En een tram die rijdt vaak toch in de stad. Dus je moet heel erg uitkijken voor voetgangers, voor verkeer. En de snelheid is een stuk lager dan een trein. De trein rijdt ook nog op seinen. Ja. En een tram die rijdt alles op zicht. Oké. Maar is er qua techniek nog een verschil tussen trein en tram? Er zit wel iets verschil in, maar globaal is het hetzelfde. Je hebt natuurlijk stroom nodig, dus bij de trein ook om te kunnen rijden. Ja. Deze tram remt ook elektrisch en vaak remmen treinen ook een beetje nog op lucht. En dat zit hier niet in. Een ander belangrijk verschil is dat de rails van een tram vaak in de openbare weg liggen en hij dus tussen het andere verkeer rijdt. Een trein rijdt op bijna heel Nederland, maar een tram op maar 4 plekken. De 4 grootste steden. Vroeger reed hij op veel meer plekken, waaronder hier in Arnhem. Sommige grote steden hebben er nooit eentje gehad, zoals Eindhoven, nu de 5e stad van Nederland. Dus waarom heeft de ene stad wel een tram en de andere niet? Het heeft denk ik mee te maken dat de steden die nu nog een tram hebben, die zijn al heel vroeg begonnen met een tram, rond 1900. En je merkt wel dat er steeds meer onderzoek wordt gedaan in andere steden om te kijken, kunnen we iets doen met een light rail verbinding? Er is natuurlijk onderzoek gedaan in Groningen, in Leiden. Maar de kosten om het aanleggen van zo'n trambaan is behoorlijk prijzig. Ja. Maar je ziet zo langzamerhand wel dat bijvoorbeeld in Amstelveen, Utrecht, dat de tram wel weer een beetje terugkomt om te kijken van hoe kun je nou zorgen dat je de kleinere plaatsen om de grotere steden heen kunt ontsluiten met de binnenstad. Okay. En dat is vaak wel met een tram. De grootste steden van Nederland hebben van oudsher dus al een tram. Tijd voor een beknopte tramtijdlijn. De allereerste tram was een paardentram in New York in 1832. Meer dan 30 jaar later kwam dat fenomeen naar ons land, in Den Haag. De eerste Nederlandse paardentram in 1864. Daarna volgden meerdere steden, waaronder ook Den Bosch, Arnhem en Dordrecht. De paarden in Den Haag mochten na 15 jaar met pensioen, want in 1879 reed, over hetzelfde railnetwerk in de stad, de allereerste Nederlandse stoomtram. Dat ging een aantal jaren goed, maar stoom bleek toch ook niet de toekomst te zijn. Het was duur, omslachtig en erg gevaarlijk. In 1890 werd daarom de eerste Haagse accutram in gebruik genomen. Maar ook deze variant bleek duur en was erg gevoelig voor storingen. In 1899 werd de eerste Nederlandse elektrische tram met bovenleiding geïntroduceerd tussen Zandvoort en Haarlem. En dat bleek een schot in de roos. Het Limburgse Vaals had 5 jaar eerder al de primeur, maar dat was een Duitse lijn. Ook in destijds Nederlands-Indië reed er al eentje in Batavia. Na ons eigen Zandvoort breidde het netwerk zich snel uit. In de jaren 20 en 30 gingen alle trams over van stoom naar stroom. De enkele nog overgebleven paardentrams in onder andere Friesland werden opgeheven. Maar al snel kwam het besef dat de bus veel goedkoper was en de elektrische tram stierf een langzame dood. Behalve dus in de 4 grote steden waar ze nog steeds rondrijden.
Sinds 1900 zijn er natuurlijk veel verschillende tramstellen in gebruik geweest. Een aantal daarvan staan in het museum. We rijden nu in een tram uit Amsterdam, de zogenaamde Bloedneus. Bloedneus. Okay. Hij heeft een rode voorkant en daarmee konden reizigers vroeger zien... als je geen kaartje had, moest je in de bijwagen stappen die eraan vast zat. En als je wel een kaartje had, dan mocht je gewoon al plaatsnemen in de motorwagen. Dus je wist, een rode voorkant en ik heb een kaartje, dan mag ik gewoon instappen. Okay. We hebben een tram uit Den Haag, dat is de oudste, uit 1921. Wauw, meer dan 100 jaar oud. Meer dan 100 jaar oud. En we hebben een aantal trams uit Rotterdam. Die zijn uit de jaren 30 en een tram uit de jaren 60, dus die is wat jonger. Dan hebben we nog een schoonmaaktram, de railreiniger, uit Amsterdam. En we hebben natuurlijk eigenlijk, de trots van het museum is een replica van een tram uit Arnhem. Die nagebouwd is aan de hand van tekeningen die gevonden zijn in het Spoorwegmuseum. Okay. En daarnaast hebben we nu te gast een tram uit Groningen die we opknappen. Dus we hebben bijna, nou ja, overal waar een tram nog rijdt, is hier vertegenwoordigd. Dus dat is heel leuk. Als je deze video's nou leuk vindt, dan mag je natuurlijk altijd even abonneren en dat duimpje omhoog geven, die rode knop hieronder. Tot zover de geschiedenis van de tram in Nederland, waarvan dus een deel te vinden is in het Nederlands Openluchtmuseum. Dat is overigens niet het Openluchtmuseum, want er zijn er meerdere in ons land. Daarom legt Nick ons even uit waarom dit museum er precies is. Het Nederlands Openluchtmuseum is van oudsher het Rijksmuseum van Volkskunde, voor de volkskunde. En wij laten hier eigenlijk het leven van alle dag zien. Vroeger alleen door boerderijen zoals dit en nu ook door type vervoersmiddelen zoals de tram. Heel veel gebouwen die worden op de plek waar ze stonden afgebroken en hier weer opgebouwd. Maar we hebben ook verschillende gebouwen, dat zijn replica's, omdat het opbouwen of afbreken op een of andere manier niet meer mogelijk is. Of dat een gebouw die het museum graag wilt om de historische waarde te vertellen nergens meer staat of nergens meer zo staat dat dat kan. Maar in principe alles is historisch verantwoord. Mooi, weet je dat ook weer over dit museum. Dan is het nu tijd voor het gedeelte hoe werkt zoiets nou eigenlijk? Samen met technicus Martijn gaan we eens kijken naar de techniek van de tram. Want bovenleidingen, rails, elektromotoren... Martijn, leg uit. We hebben de bovenleiding. Die gaat via de beugel, zoals we het noemen. Gaat de stroom de tram in. Er staat altijd stroom op die bovenleiding? Altijd. Gewoon permanent? Ja, klopt. Oké. De bestuurder die schakelt eigenlijk het vermogen. Dat moet je zien als een dimmer thuis voor een lamp. Ja. Steeds meer spanning geven om de motoren harder te laten draaien. Oké. Er zitten natuurlijk allemaal elektromotoren. Ja. Dus eigenlijk is het zo, als ik wil dat de tram harder gaat, dan draai ik die knop bij wijze van gewoon verder open. Ja, klopt. En dat is het? Ja, dat is het. Zo simpel? Zo simpel. Nee, toch? Ja, ik kan het laten zien. Ja, nou graag. Ik wou zeggen, zo simpel. Jij bent niet voor niks technicus, dus zo simpel kan het niet zijn. Dat is jouw sleutel? Dit is mijn sleutel. Dat is de sleutel om de tram te kunnen bedienen. Kunnen we in zijn vooruit zetten. En in zijn achteruit. Dit is de grote dimmer. Hiermee kunnen we rijden. Ja. Dus standje 1, eerste versnelling, tweede versnelling. En zo kun je door. Met hetzelfde dimmer kunnen we ook remmen. Op dit moment werkt de elektromotor als een dynamo. En die dynamo, als je die belast, gaat hij zwaarder draaien. Ja. Dus als je hem zwaarder laat draaien, Ja, remt hij af eigenlijk. Dan remt hij af. Dan vertraagt hij in snelheid. Hij heeft 7 remstanden. Ja, klopt. Dus als een noodgeval is, dan draai je hem in één keer naar links? Ja, draai hem in één keer naar links. En dan hier nog de handrem. Oh, dit is de handrem? Ja. Oké. Dus dat is... zo los je hem. Linksom los. Ja. LL. Rechtsom. Oké. Dus nou zit hij vast op het spoor? Ja, klopt. Oké. Maar als je niks van trams weet, en dit gaat heel dom klinken, in eerste instantie denk je dit is een stuur. Maar ja, je hoeft niet te sturen natuurlijk, dat wordt voor jou gedaan. Dat klopt. Dus dit is puur en alleen om sneller te gaan en terug is om af te remmen. Inderdaad, ja. Dus het is wel echt zo simpel. Ja.
Oké, een tram besturen is dus simpel gezegd niets anders dan draaien aan een dimmer. Bij de moderne trams gebeurt dat inmiddels met een hendel naar voren en naar achteren bewegen. Sinds 1904 rijden trams in Nederland met behulp van een bovenleiding. Hoeveel kracht zit er op die bovenleiding? De spanning Spanning, ja. is 660 volt. Dat is best wat. Dat is best veel, ja, Ja. klopt. En de stroom die de tram vraagt eigenlijk is 120 ampère bij het optrekken. Dus dat is ook oké. heel veel. Dat Ja. is bijna 10 keer zoveel als een groepje thuis in de meterkast. Inderdaad, zeg maar. ja. En dat is met optrekken, dat is puur om het gewicht op gang te brengen. Ja. Maar een tram is natuurlijk heel erg geschikt om te stoppen, te vertrekken, te stoppen, te vertrekken. Inderdaad. Dus Ja. dat vraagt best wel wat stroom. Dat klopt, ja. En de oudere trams, die vreten de energie op. Mhm. En in de nulstand of in de remstand, dan nemen ze geen energie op. Modernere trams, die leveren terug. Oh, Dus op het moment dat je remt, wekt je een spanning op. Ja. En dat voert je eigenlijk terug naar de bovenleiding. Oh, en is dat echt significant? Merk je dat, zeg maar, als netbeheerder of iets dergelijks? Ja, wel degelijk. Ja. Echt waar, ja? Ja. Oh. Dat is op het moment dat een trein of tram remt, Mhm. die energie die die teruglevert, kan een andere trein die net optrekt, weer gebruiken. Ah, Dus je oké. energierekening gaat ook naar beneden. Ja, want ik kan me voorstellen, constant 660 volt, dat is een beste energierekening. Ja, 660 volt, 120 ampère, gesloten stroomkring. We hebben op de middelbare school allemaal wel eens een lampje laten branden, maar dit is wel van een andere orde. De elektriciteit in de bovenleiding zorgt ervoor dat de motoren worden aangedreven die onder de tram zitten. Het onderstel. En laten ze die nou ook eentje hebben staan in de remise. Nou, ja, nee, dit is waar zo'n tram op rust. Dat is best Ja, een groot dat ding klopt. eigenlijk. dit is best een groot ding. Ja, Dat klopt. Het weegt 2 auto's bij elkaar eigenlijk. zo. En dat heeft ermee te maken, de wielen zijn zwaar. Dit is de elektromotor. Die heb je dus 2. Ja, klopt. Per- Elke as heeft zijn eigen motor. Oké. Ja. We hebben dus 2 elektromotoren, 2 wielen, de as die er doorheen loopt. Is dit een draaiende? Ja, dit is een draaistel zoals we het noemen. Een draaistel, Ja. oké. En dat heeft ermee te maken dat 4 assen in één rechte lijn, daar kan de bocht niet om. En zo'n Ja. draaistel, dat scharniert eigenlijk op de draaikom. De draaikom, dat is het rustpunt van de hele tram. Maar dat betekent dus dat de tram los op dit ding ligt. Eigenlijk wel. Echt? Ja, met dit type wel. Dus je zou hem er bewijzen van, nou, hij zou met sterke wind zou hij eraf kunnen waaien. Je moet een hele sterke wind Ja, hebben, oké, ja, maar maar het kan. even Ja. theoretisch gezien. Ja. Oh, oké, dat wist ik niet. Ja, we gaan door. Alles wat we tot nu toe hebben gezien moet natuurlijk onderhouden worden. En daar is Martijn met zijn team bijna elke dag mee bezig. We hebben een team bestaande uit 3 vaste medewerkers. En daarna Oké. hebben we 12 vrijwilligers die ons daarin ondersteunen. Allemaal technische dienst, om het zo maar te noemen. Ja, klopt. Oké, Ja. dus 15 man in totaal. Ja. Dag in dag uit bezig met reviseren, Met het onderhouden. reviseren, opwaarderen, onderhouden. Ja. Wauw. Nu is het zo dat het Nederlandse Openluchtmuseum natuurlijk veel oude ambachten in huis heeft. En dat heeft een groot voordeel, want Eigenlijk kunnen wij heel veel in huis. Oké. De smid kan spijkers maken. Die worden bij de scheepswerf weer gebruikt om een boot te maken. Of de smid maakt een onderdeel van de tram, zodat wij dat weer kunnen gebruiken. En zo wordt het eigenlijk veel gedaan. Kijk, hier hebben we bijvoorbeeld een pen van een bewegend deel. Dus dat gaat in een behuizing, zeg maar. En dat draait rond. Dat kan uitslijten. Nou, je ziet al iets sporen, Ja. maar het is nog niet versleten. Maar als een pen wel versleten is, die kun je niet bestellen. Je kunt niet naar Nee? de oude fabriek gaan en zeggen van, nou, doen we dit onderdeel maar. Nou ja, en Dus die maken we zelf. Ja, en vroeger werd dat natuurlijk per weet ik hoeveel honderden gemaakt. Ja. En nu moet je speciaal naar een fabriek toe die dan alles in moet stellen. Ja, Kost veel te veel geld. ja. Kun je beter zelf maken. Beter zelf maken, ja. Dat is toch gewoon één grote speeltuin hier, joh. Als je dit Zo leuk zou je vindt, het kunnen zien. ja, dan is het toch Ja. gewoon... jij hebt van jouw hobby jouw beroep gemaakt. Ja, klopt. en van jou... Ja, Passie. jij gaat echt met plezier naar je werk toe. Ja. Als je zo rondkijkt, dan snap ik het ook wel helemaal. goed, we weten de geschiedenis van de tram in Nederland. We weten hoe een tram werkt en we weten waarom deze tramstellen in dit museum te vinden zijn.
Ze worden elke dag onderhouden en gereden door, alleen al op de tramafdeling, een groep van zo'n 140 vrijwilligers. In veel video's die we maken op dit kanaal merken we steeds meer dat vrijwilligers onmisbaar zijn voor veel organisaties in Nederland. Vrijwilliger Anthony krijgt ondanks dat nog vaak de vraag: doe je dit echt vrijwillig? En weet je, dat is zo van, het is best wel lastig om voor niets iets te doen in deze tijd. En dan heb ik zoiets van, ja wel, want het museum moet je gewoon veel warmte toedragen en dat moet er blijven. En vooral ook wat er allemaal rijdt en zo, dat is gewoon geweldig als je dat in stand kunt houden. Ja. Dus daar sta ik dan wel verbaasd van, dat ik denk, zonder geld verdienen kan je ook veel lol hebben en zo. Dat draagt ook bij aan de maatschappij. Ja. En wat ik merk is dat mensen altijd blij zijn om je heen. Het is eigenlijk iedere dag wel een feestje. Ja. Bij deze dus een groot compliment voor alle vrijwilligers in Nederland. En vooral als ze met de tram naar hun bestemming gaan. Want dan komt uiteindelijk toch weer alles mooi samen. Zo, nu ga ik toch de volgende keer, wanneer ik de tram in Amsterdam instap, toch eens even net iets beter om me heen kijken. Dank aan het Nederlands Openluchtmuseum voor de uitnodiging. Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. En dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken. En graag tot de volgende.